Oké mensen, we hebben vuurwerk gehaald en we zijn weer lekker bezig. Wow. Ja. Dikke vlinder. Vlinders. Bermuda's. Vlinders. Zwarte strijkers. 30 Romeinse kaarsen. Nitraten. Ook leuk jongens. Kunnen we lekker mee spelen. Nee, nitraten. Strijkers. Strijkers. Grondbloemen. Vlinderdingetjes. Nitraatmat, 500 shots. Pijlen, Steel Rock, 10 pijlen, topkwaliteit. Oké jongens, dit is wat we allemaal hebben. Fucking trick.